Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Goejoen, welkom bij de allerlaatste aflevering van Bient Sport van dit seizoen. En om het seizoen een beetje in de vakantiesfeer oor te sluiten, zijn we nu te gast bij Camping Burgermamar in Semar. We hebben 3 teams. We hebben 1 cup met de Grutte Eren. Dit is de enige echte Grutte Berend Schoutstra voetbalquiz. Het team van Sportclub Heerenveen bestaat uit 2 echte aanvallers. De eerste is Lubbe van Dijk. Van Dijk is een echte eigenzinnige linksboeten. In totaal speelde hij 4 seizoen van Sportclub Heerenveen en daarin scoorde hij in totaal 32 keer. En Lubbe van Dijk komt in en brengt 11 minuten voor tijd Heerenveen aan de leiding. Zijn compaan is Marten Dijk. Marten maakt zijn debuut in het betellen voetbal in 1986 en zal uiteindelijk 6 seizoen van Heerenveen uitkomen. Maar het allerbelangrijkste doelpunt in zijn carrière maakt hij in de nieuwe competitie in Emmen. Marten Dijk hij scoort en de Veen uit de Eredivisie. Hoe is het mogelijk? Dan het team van Cambuur. Wim de Ron is de enigste deelnemer met Champions League ondervinding. In 1993 stiet de Ron bij PSV op doel in de wedstrijd in AC Milan. De wedstrijd je trouwens Wolf verlen. Daarna verhuist Wim de Ron naar Ljouwert en zo'n jaar lang is hij de verste doelman van Cambuur om vervolgens zijn carrière aan te sluiten bij RBC Roosendaal. Verdediger Geert Jelle de Vries had bij beide Friese clubs voetballen. In 1994 debuteerde hij in de kleuren van Heerenveen in het betellen voetbal. Maar hij zal uiteindelijk maar 6 wedstrijden van Heerenveen voetballen. Daarna gaat hij naar de Friese Haardstad en wordt hij een vaste waarde in het team van Cambuur. Dan het team van de journalisten. Allereerst Gerard Bos. En hoe de voetbalcarrière van Gerard kan we kwart wezen, die is er net. Gerard Bos werkt al jaren voor het Fries Dagblad. En dan is er nog Wietse Dijkstra. Hij is Ben in Ljouwert en had zijn hele jeugd tropbrocht op de voetbalvelden van de Ljouwerter Zweltjes. Zo'n 2005 werkt hij op de sportredactie van het AD. Jongens, van harte welkom bij de enige echte Berend Schoutstra quiz. Ja, dan wil ik graag beginnen, maar goed, de haardrolspeler zelfs is er nog net. Dus haardrolspeler, dat is Berend Schoutstra. Berend die had het volsluitende voetbalseizoen bij Cambuur op de reservebank zitten. Maar hij is vooral bekend geworden omdat hij altijd in uw eigen Bient Sportquiz een van de antwoorden is. Mag ik een daverend applaus voor uw enige en tevens belangrijkste jurylid, Berend Schoutstra. Berend, welkom. Het jurylid. Voor klachten, jongens, dan altijd naar je, verwijs ik hem toch naar je Berend Schoutstra. En Berend, eigenlijk heeft een contract tekenen voor Ian hier. Maar je dank eigenlijk ook om Bient Sport, hè? Ja, ik heb heel veel aan jullie te danken eigenlijk. Ja. Misschien wel de rest van mijn carrière, dat weet je niet. Nee, ik heb inderdaad vorige week heb ik een contract getekend. Ja, klopt. Oké, en dan ben je streng, doch rechtvaardig. Ja, zeker. Ik zal niet veel dingen door de vingers zien, maar af en toe. Af en toe? Af en toe. Oké, jongens, dan kunnen we beginnen. Ja, applaus. Marielle, dames en heren. De eerste ronde had vanzelfs als thema Berend Schoutstra. Ja, maar we alle hier een toeter of een bel. Degene die als eerste drukt, die moet als eerste zeggen. En je kunt voor elk goed antwoord 1 punt verdienen. Vingers bij de knop. Berend Schoutstra had nog neer de Gouden School gewonnen. Dat klopt het, hè, Berend? Nee, nog niet inderdaad. Nee, nog niet. Oké. Maar waar spelen bij zowel Cambuur als bij Heerenveen? En had wel eens een keer een Gouden School gewonnen als beste speler van de Eredivisie. Het wie een donkere jongen. Hij had echt bij de FC Grains voetballen. Ja. Henny Meijer. Henny Meijer. Het eerste punt voor de journalisten. Vraag 2 van deze eerste ronde. Berend Schoutstra zijn allereerste club is Boetenpost. Maar welke speler van Cambuur had voetballen bij? Jan Dauma? Jan Dauma is fout. Oh. Welke speler van Cambuur had voetballen bij? Achtereenvolgens Celta de Vigo, Birmingham City, Wigan Athletic, Hapoel Tel Aviv. En dat is Daniel de Ridder. Daniel de Ridder, Lubbe van Dijk.
punt van Heerenveen. Wij waren afgeleid trouwens. Ja, dit is Dat snap ik. Dat snap ik. een beetje lastig voor ons dit. We gaan terug, jongens. Mijn vraag draaien. Berend Schootstra had in de jeugd van Sportclub Heerenveen voetballen. Maar welke speler van Heerenveen had de meeste Europese duels voor de club spelen? Dat is Cambuur. Ronnie Pander. Ronnie Pander is net goed. De journalisten. Michel Breuer. Michel Breuer is correct. Zo. Punt voor de journalisten. Vraag voor jou hoor. Berend Schootstra had nog nooit actief geweest op een WK voetbal. Dat klopt het, Berend, hè? Nee, klopt ja. Niet dat ik weet inderdaad. Ook Betje, Bartholomew Okbetje, spits van Cambuur, had wel eens een keer op een WK voetballen. Namelijk in 2002. Op datzelfde WK in Zuid-Korea speelde ik een voetballer die kreeg daarvoor nog bij Cambuur voetballen. Dat ben de journalisten. Greg Burhalter. Greg Burhalter. Punt voor de journalisten. Vraag 5. Berend Schootstra had in zijn jongste jaren bij Boetenpost 1 keer op doel staan. Maar hij kan hemzelf dat eigenlijk amper herinneren, toch? Ja, volgens mij was het een keer in de F'jes of zo. Heb ik gelijk 10 om mijn oren gekregen, maar dat doen we nooit weer. Dat wie geen succes. Maar welke keeper die you to die keeperstrainer is? Ja, dat is Carlo Cambuur. Lamy. Carlo Lamy. Ja. Wat wie de vraag eigenlijk? Dat was een vraag. Nou, het ging al door Ajax, zei je toch en zo? Ja, een topclub. Ja. Maar Het ek bij. Het is een punt. Ja, dan hebben we ze eerste punt. Ja, dat is Noordweeske Cambuur. Keurig. En de laatste vraag van deze eerste ronde. Berend Schootstra had wellicht ooit ook de ambitie om na zijn carrière skiërsrechter te worden. Klopt het dat? Nou, eigenlijk niet. Nee, Eigenlijk niet. Oké. nee. Maar waar wie de skiërsrechter die dit seizoen een eredivisie-record vestigen, toch de vlugste strafschop ooit in de eredivisie te Jan bij Cambuur en Heerenveen? Ja, Wietse. Liesveld. Keurig, Richard Liesveld. En dat wie de laatste vraag van deze eerste ronde. Zo. Doe die toeter het wel. Cambuur vreegt от de toeterend wel dat. Zitten. De tussenstoon naar de allereerste kennisronde. Zowel Cambuur als Heerenveen hebben beide 1 punt scoord. Maar het team van de journalisten ging nou al riant onder leiding met 4 punten. Berend, ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor, zeker. Ronde nummer 2. Applaus hè, Marielle! Ja. Jongens, we hebben een doelronde. We hebben niet kijk de kennisronde hebben we gehoord. We hebben nu een doelronde, echt een campingspeeltje. Sjeu de boel. Maak je de schouders even een beetje los. Is er goed in, Matten? Ja, gewoon wij wel. Maar ja, we moeten nou ik los, want anders dan komt het net in mijn huis. Lup. Er wordt een soort van lup verwacht. Ik wil wat tevreden door de quiz, hè? Oh ja, toch wel? Ja, volgens mij is dat waar. Nou ja, het zit heel dicht bij elkaar. Ik denk wel dat de journalisten iets voorstellen. Dus mijn vaststel is dat de journalisten aan ze beginnen. Wacht even, ik heb een boltje. Berend? Hoe dat in eigenlijk? Jinnigste jurylid. Ja, een geurtje aan die bal. De mooiste. Sweet de bal mijn fot. Kom eens een beetje ver weg. Ja, ik keurig, zit er keurig. tussenin. Haal je dit weer nog niet? Ja, wij zijn Ik stel voor Wietse, dan moest beginnen. We hebben alle jaar hebben 2 ballen. We moeten dus alle jaar 2 keer gooien. En het principe is makkelijk. De bal die er dichtst bij leidt, die wint 4 punten. De nummer 2 wint 3 punten. En de nummer last wint 1 punt. We hebben 8 punten. Wietse, zet hem op. Nee joh. Jammer. Stop maar Wietse, stop maar. Collega Gerard. Nou, De journalisten dus. Niet uitgaan. Bij die grienen, daar moest op kwakken. Oh, Cambuur. Ja, Wim de Ron. Doe maar weer. Daar zit er toch echt op, Wim? Ja. Kijk maar, bijna. Oh. Geert Jelle. Wietse jouw viking naar links. Ja, dat is toch jammer. Maak geen aanbal. Oh, dat is wel heel nonchalant, Luc. Dankjewel. Dat is wel heel nonchalant. Deze keer denk ik het beter. hij lijkt mooi deel. Mooi tussendoor. Hoppa! Heerlijk! Hoppa! Maarten Diek. Zo, je bent beter in. Wietse weg. Ja, dat is rood. Wietse! Oh, hij tikt hem fot. Hij tikt hem fot. Is goed bezig. Gerard.
Nog altijd green, de journalist onder leiding. Nou komt de man Wim de Ron. Hij zit erop. Ja, de journalist nog wat dichter. Geert Jelle. Lubbe hoort het haast net meer. Oeh, jammer. Ik denk dat die achterste van jou niet ligt. Oh, Lubbe! Wat doe je dat? Niet bovenaan. Wat is het man? In de snitse maat. Nou, dan komt het erop aan. Mathematiek. Wat is het dan? Ja, ik mag nou een uitje hoor, zo'n... Maar wat doen ze? Gewoon zo dicht mogelijk op die green erbij. Die green gaat erbij. Die green gaat erbij. Ja, let op. Zet hem op. Shit. Oh! Het scheelt niet. Ja, de journalisten vieren hun feestje al. Maar ja, er kan natuurlijk maar iemand zelfs wezen. En dat is de man die het vorig jaar eigenlijk nog gewoon in de Champions League finale stier. Ik bedoel, er zit wel carrièreplanning in. Hè? Vorig jaar Champions League finale, nou bij de Grutte Berend Schoonstra quiz. Erwin Zijnstra. Ja, prachtig hè. Wat een verschil. Wat een verschil. Nou ja, Doma is nou aan te bepalen. Zullen we uitpraten? Als de vlag omheen git, als de vlag omheen git, dan ben je eruit. Dan ben ik eruit. Ja. Er is twijfel, hè? Er is twijfel. Ah, Erwin, wat is er? Dan ben je eruit. Zijn nummer 1 is net zo moeilijk. Ja, dat is wel duidelijk. Dat binnen toch weer de journalisten. Toch weer 4 punten voor de journalisten. Maar de nummer 2. Dat is Jereveen. Dat is Heerenveen. En nummer 3 is dus dan Cambuur. Ja. Zij is het jongens, 4 punten voor de journalisten. 3 voor Heerenveen en 1 voor Cambuur. En wat betekent het dan voor de tussenstoor? Nou, Cambuur krijgt er een puntje bij. Zij komen nou op 2. Heerenveen krijgt er 3 punten bij en dat brengt haar een totaal op 4. Maar de journalisten, ze rennen uit. Ze stieren op 4, er komen 4 punten bij. En dat brengt de tussenstoor voor de journalisten op 9. We gaan gauw verder met ronde nummer 3. De tweede ronde. En het gaat over de Gouden Skoeg. Die is dus al eens een keer woon toch Henny Meijer. Maar hij is wel eens vaker woon toch spelers maar een Heerenveen verliezen. Dat is mathematiek. Kees Kist. Geen idee. Waar tikt dat woon? Ja, ik denk aan Kees Kist. Kees Kist. Ja. Dat tikt dan Kees Kist. Ja. Dat is net het goede antwoord. Oké. Nee, mag ik misschien de vraag even, Moitje? Geert Jelle? Ja, maar de vraag aanmaken we? Ja, natuurlijk. antwoord, Jan. Nou, jouw maar antwoord. Dat is bellen. Ik denk dat we het net over de voetballer hebben, maar over een trainer. En dan denk ik gewoon Van Basten. Van Basten. Nee, is net goed. Ik maak je de vraag hoor. Alleen nog voor de journalisten. Hij is dus al eens een keer woensdag Henny Meijer. En hij is wel eens vaker woensdag spelers bij Heerenveen verliezen. Bijgelijks een Ruud van Nistelrooy. Maar er zijn 2 spelers die de Gouden Skoeg wonen en die echt bij Cambuur voetballen hebben. Waar ben dat? Jaap Stam. Jaap Stam is correct. En nou nog één. Draaien. Michael Mols. Michael Mols op de valreep. Michael Mols. Punt voor de journalisten. Vraag 2. Er is 1 voetballer die het in het dienst van sportclub Heerenveen de Gouden Skoeg woon had. Waar is dat? Dus waar woon de Gouden Skoeg als beste voetballer van de Nederlandse Eredivisie en spelen dat seizoen dus bij sportclub Heerenveen? Cambuur. Wij doen een schot voor de boeg. Wij denken Jondaal Thomasson. Jondaal Thomasson. Hier staat mijn kind. Het is net goed. Ik net goed. Net goed. Ik denk aan Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Nee, ik net goed. Daar zitten de journalisten weer op het vinkertouw. Tijd voorbij. Tieten wij nou een antwoord? Alves? Alfonso Alves is correct. Punt voor de journalisten. 24 doelpunten. Mooi lekker wachten. We blijven nog even bij Heerenveen. En ik zorg je hem even hoor. Van Dijk en Dijk. Wat is de enige Europese club dat Heerenveen 4 keertje in voetballen? Victoria Setúbal. Victoria Setúbal is correct. Op een punt voor de journalisten. Waar spelen achtereenvolgers? Bij Cambuur, De Graafschap, PEC Zwolle, Druk uit je het witte, Foukeboy, Grains, Kortrijk, Club Brugge, AA Gent, FC Utrecht en is Benny Ljouwert, Foukeboy. Dit seizoen, vraag 4, waar de Frieske derby weer spelen. Maar welke 2 spelers
kregen in beide wedstrijden een gele kaart. Dit seizoen, oude seizoen. Waar kregen in beide wedstrijden een gele kaart? Lubbe, wanneer is dat voor de laatste een voetbalwedstrijd op televisie zien? 78, 79. Geen idee, joh. Nee. Geen idee? Nee? Van Cambuur, Lucas Bijker. Het is fout. Dat is al fout. Ja, dat is al fout. Ja, dan hoef ik net Jongens, we gaan zitten. terug. Ik zeg het maar Ceze. Heel vlug nog. El Macrini. Fout. Van den Berg. Van den Berg is goed en er moet nog iemand bij. Reiner. Nee. Het zijn bijna van Heerenveen. Martin de Roon en Joey van den Berg. Oké. Laatste vraag van deze derde ronde. Van Hocker Club woont Sportclub Heerenveen dit seizoen met 4-0. En dat wie gelijk de grootste oerwinning van dit seizoen. Dat binnen journalisten. Pek Zwolle. Pek Zwolle. Ik denk eerlijk zijn een glansrijke overwinning deze ronde van het mediateam. Ja, dat denk ik ook. En dat denken wij ook, want zowel Cambuur als Heerenveen, zij hebben in deze ronde geen enkel punt pakt. En dus bloot Cambuur steen op 2 punten, Heerenveen bloot steen op 4 punten. Maar de journalisten die krijgen maar liefst 4 punten bij en die komen nou op een totaal van 14 punten. We zijn weer daar een toerronde. Berend, welke ronde ben we? Fjouwer. Ronde nummer 4. Oké jongens, we lezen hier 3 tentjes clear. Berend, bist je nou eigenlijk een kampeerder? Nee, ik heb nog nooit geprobeerd. Dat lijkt me wel leuk, dat wel. Ja, ben jij hem eigenlijk wat kampeerders jongens? Ik ben meer van de luxe vakantiehuisjes. Ja? En hoe zit het bij Cambuur? Nou, bij mij net zo goed, maar Wim had zien zijn dat er vaak in tenten sliep. Dus, en plus de eerste 3 rondes ben goed verroend, dus ik heb er alle vertrouwen in. Dat denk ik, kijk. En Heerenveen, Lubbe? Ja, echte backpackers, hè. Ja. Echte backpackers? Ja, primitiever. Oké jongens, nou dan telt Berend aan zijn oor. Eventjes nog wat. De tenten die het als eerste clear is. Hornem heeg. Dan komt Erwin Seinstra. En zodra Erwin de vlag omheen heeft, dan is hij goedgekeurd. Oké, Berend, tel maar op. Hoppa. 3, Hop. Hey. 2, Ja. 1. Kijk eens. Ja. En daar is ze. Nou, het is nou al een nek-on-nek race. Nou, knoopbollen natuurlijk. Oh, kijk eens. Je bent nog bezig, jongen, maar die van Heerenveen zit al haast, jongens. Gewoon de knoop in, man. Pak even een onderdeel van hem. Dan krijgen ze hem niet omhoog. We doen wat verkeerd. Hij moet hier aanhangen. Hij moet hier aanhangen. Hier. Deze hierin. Die andere dan. Dit is Cambuur. Is er dan niet al goed? Ja. Eerst de Hornem heeg. Dan gaat de Hornem heeg en dan komt Erwin Seinstra erbij. Een stukje carrièreplanning, Confederations Cup, Champions League. Berend Schootstra, voetbalquiz. Ja, dit gaat goed. Ja, klaar. Nee, die moet eraan. Even Sjem bij de journalisten. Ja, dit gaat hartstikke best. Jo. Nou, zie je maar goed. Ja. Gaat je? Zo, volgens mij moet het zo ver. Haringje. Moet je al. Wat nou? Weet je? Dit gaat helemaal niet. Succes. Ga je. Het komt goed. Het komt goed. Hier niet. Oh jongens, Hey, draaien. Help ze, hè, help ze. Hoe gaat het bij Heerenveen? Heerenveen is haast clear, jongens. Hoe liep het Lubbe? Ja, big weer. Je bent clear? Ja, ik ken het niet. Frank ken het erbij. Ja, Fabke erbij. Ja. Mariette erop, Mariette erop. Daar is hij. En Jenna Seinstra daar. Erwin, wat denk je ervan, Erwin? Mooi ook maar Heerenveen, dus ik denk dat Heerenveen het wel redt. Cambuur komt ook aardig dichtbij. Ja, de journalisten, dit is duidelijk dat ze dit net luidt, dit vak. Nee, absoluut niet. Die ben nog helemaal. Wat? Zo, Cambuur gaat toch heel redelijk. En... Oh, kijk, Heerenveen. Erwin. Allebei erin. Even Sjen. Hou, Lubbe. En jij... Houd die pak van je. Zodra de vlaggen van Erwin omheen gaat, is hij goedkeurd. Ja, oh, de vlag is omheen. Erwin, ja? Ja, deze van Heerenveen zit prima. 4 punten van Heerenveen.
Een nek-aan-nek race. Even, Sjen, is dit ook goed, hè? Erwin, je mag er nog in, hè? Er nog even in. Ja, Wim, zet hem op, jongen. Die kant. Ja? Ja, 3 punten voor Cambuur. Applaus. En even naar de journalisten. Mooi ben we klaar. Ik ga even pauze nou. We kunnen er bijna in. Ja, we kunnen het net, ja. Ik kan eerlijk wijzen, dit wie net echt het onderdeel van de journalisten. Maar 4 punten dus van Heerenveen, 3 van Cambuur en Ian van de journalisten. Prima prestatie zelfs van de heren van Sportclub Heerenveen, Mattendiek en Lubbe van Diek. En Lubbe van Diek is nog even onder het voetballen maar in campinggast. Maar dat brengt dus dan bij de volgende tussenstand. Op een vertjestelijk derde plak, Cambuur, nou met 4 punten. Op het tweede plak, met 9 punten, is het nou Sportclub Heerenveen, maar onder leiding nog altijd de journalisten met 15 punten. Jongens, we krijgen weer een kennisronde. Ronde nummer 5. Vraag 1. Hockeyspeler van Heerenveen scoorde tegen AC Milan in de UEFA Cup. Ik wie erbij, maar... Ja? Wie is dit? Nou ja, op de tribune, maar... Nou, vlug bellen, wie een Kroaat? Vlug. Kroaat. Pranjic. Daniel Pranjic. Punt voor de journalisten. Vraag 2. Speciaal voor Wim. Waar is er binnen in Ljouwert en spelen ooit een WK-finale? Dat is toch Wietse. Piet Wildschut. Piet Wildschut. Zo. Is net goed. Oh. Is wel binnen in Ljouwert, maar spelen net mooi in de WK-finale van 78. Ik ben op ziek. Nou, een speler van WK 74. Waar die mooi? Waar is binnen in Ljouwert en die mooi in de finale van 74 als invaller? Trainer van Cambuur West. Krijgen we nog een hint? Nog een hint? We komen nog nog een hint? dichterbij. Wat is je voornaam? Zijn voornaam is Theo. Theo de Jong? Is, ja, ik hoorde bellen. Ja. Theo de Jong. Je was wel bellen. Oké. Je was wel bellen. Punt van Cambuur. Nou, dat geeft niks. Op het WK van 1998, die een 2 spelers mooi, die op dat stuit, ook onder contract stien bij Sportclub Heerenveen, maar ze ziet het net bij Oranje. Dus het WK van 98, dat wie in Frankrijk, 2 spelers in Tjeens van Heerenveen, ziet net bij Oranje. Waar bin dat? 1998. Van Zweden? Nee, dat is John van Zweden, wat bedoel je? Nee, van Albak. Uit het Aalbek? Nee, is fout. Het ben geen Scandinaviërs. Het ben Afrikanen. Ja? Ebiede is fout. Nee. Eén van Zuid-Afrika en één van Marokko. Yildirim. Hoe je het even... Eén naam is genoeg voor een punt. Eén naam is genoeg. Marokko en... Zuid-Afrika. Die keeper uit Zuid-Afrika. Hans Vonk! En als het maar een keeper is, hè? Ik dacht dat dat een Fries weer was. Wim de Ron, Hans Vonk. Arjen. Wat zei je? Ik dacht dat dat een Fries weer, maar... Die oren trouwens, die oren Ali El Khattabi. Oké. Van Marokko. Oké, ik had 3 keepers van Cambuur. 3 keepers van Cambuur. Wim, pak hem maar vast. Die het ooit een doelpunt maken ha. Waar ben dat? Ja, Wim. Ik heb er 2. Oscar Zijlstra. Oscar Zijlstra is goed. Wim de Ron. Wim de Ron is goed. En nog die oren, Ja. die het heel lang bij Cambuur voetballen heeft. dan? Sorry? Fred Grim. Fred Grim. Jazeker. Ja, mooi hè? Ik had flauw 3 punten? 1 punt. Vraag 4. Wie een ooit bondscoach van Oranje en trainer van Cambuur? Wietse. Rob Baan. Rob Baan is correct. Nol de Ruiten. Nol de Ruiter in 1990 Leo 2 wedstrijden. Beenhakker. En Leo Beenhakker. Leo Beenhakker. Knap hoor. Wietse Dijkstra van het AD. Hey, 3 punten. 3 punten. Zijn voor jullie. Waar spelen achtereenvolgens voor Sparta, Lokeren, PSV, Van der Gijp. druk blazen. Hey, wij zijn eerst. Hek net jet. Heerenveen. René van der Gijp. René van der Gijp, natuurlijk. Punt van Heerenveen. Dit wie gelijk de laatste vraag, jongens, van deze 5. Wat wie het van ronde? 4 of 6? 4. Dit wie de laatste vraag van ronde nummer 5.
Na 4 ronden hebben we de volgende tussengestaan. Cambuur krijgt er 3 punten bij en zit nu op 8 punten. Heerenveen had 1 vraag goed beantwoorden, komt op 10 punten. En de journalisten hebben er 2 punten bij gekregen en gaan nog altijd riant onder leiding met 17 punten. De grote finale van de Berend Schootstra voetbalquiz. En Berend, hoe nemen we dat maar een moeilijk woord? Apotheose. We weten daar onder apotheose, ronde nummer 6. We hebben hier 2 ballen. Iemand een Cambuur logo en iemand een Heerenveen logo. Het mediateam zit er heel goed voor. Dat weten we. Maar ja, het is wel een voetbalspeeltje. Dus elk punt, 100, 74, 50 of 24, het zijn de echte punten die je in vertellen kent. Dus het kan weer helemaal los. Want ja, het is natuurlijk wel gewoon voetbal. Hè? Dus ik stel voor, het mediateam moet beginnen. Gerard, dosist 2 keer, 1 keer met de Cambuurbal, 1 keer met de Heerenveenbal. Voetbalschool noemen. Linksbenig, hè? Linksbenig? Linksbenig, zo. Oei, haast de 100. Maar ik geef wel wat het hoogste, hè? Alles of nee? Alles of niet? Het wordt waarschijnlijk niks. En 0 voor Gerard. Ja. Dan komt de collega van het AD, Wietse Dijkstra. Op welk god zit Mick, Wietse? 100, hè? Op de 100? Nooit van tevoren steeds, hè? Dat die op de 100? Wietse Dijkstra, laatste poging van de journalisten. Ja! Hij pakt hem! Hij pakt hem! Hij pakt hem! Hij pakt hem! 24. Nou, jongens. Ja, lekker. Dit zou toch net best zijn. Dat een journalist die het grut wordt is bij de Louter Zweltjes. Ja. Dat die nou als enige die bal toch een god krijgt. Nee, denk je net meer vanuit dat stand hoort. Maar goed, we staan volgens mij wel een beetje achter. Dus, maar ik heb 2 kansen. Wat is de tactiek? De tactiek is dat ik net meer nadenken ga. Want dat het net werkt. Succes. Nee, al net, dus. Succes, Geert Jelle. Ja, hij wie wel hut. Wat doet er verkeerd? Hij moet in de gat. De Cambuurbal. Nou, de Cambuurbal. Hij haast de 50. Maar een meter. Op de 100. Hij is nog vrij ernstig, Erwin. Ja, er zit wel heel weinig in, hè, zo op deze manier. Wim de Ron, no mooi, de Cambuurbal. Oh! Nijbal. Kijk. Laatste poging van Cambuur, Wim de Ron. Oh! Jammer jongen. Oei, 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 oei. Net niet. Zo dichtbij en nog zo ver weg. Altijd hetzelfde liedje. Zonde. Altijd hetzelfde liedje. Jammer, hè? Krijg net. Krijg net. Kijk nou. Oh, wacht, lubbe. Ja, daar ben je er helemaal klaar voor. En daar ben je de enige zonder voetbalschoon. Ja, dat klopt. Maar ik heb geen kunnen meer. Hoe kan dat? Ja, die heb ik vet doen. Vet jong. Ja, die heb ik vet doen. Maar dan ben je ophouden met betaald voetbal opdien. Dat zal je het wel. Ja. En toen heeft ze gewoon de squad verkocht. Ik heb alles inleveren, ik heb alles van een miljoen. Ik zei, mooi zijn oren gelukkig mooi. Dat heb ik die. Maar dan heeft ze nooit meer voetbalschoon hoor. Nee, nooit weer. Nee. Nou ja, dat belooft wat. Ja. Maar ik zou je mee verrassen. Verras ons. Rechts of links, dat bos. Ai, nee, toch net. Nou, de Cambuurbal, Lubbe van Dijk. Nou, dan leidt nou de druk op de schouders van Matt Dijk. Ja, klopt. Het mag ook gebeuren. Dus, Valt erin, had je zin meer. nee. Het komt Ja? Het mooiste moment in die carrière, wie het doelpunt, Chin. Geen En 30 promoveerde je vinger. Toch voor het eerst promoveren. Ik hoop dat deze 2 ballen er een beetje op liedje. Doe je best. Ja, want als dit nou raak wordt, dan win je misschien wel de Berend Schootstra quiz. Dan wordt dat gelijk het mooiste moment in de hele carrière. Dat moest bereiken. Hey. Succes! Oké. Nee, ik sta tussen de 2 journalisten in.
Dit zou toch wat wezen, Wietse Dijkstra? Ja, ik droom mijn hele leven al van om de Berend Schoutse trofee te winnen, dus dat zou een hoogtepunt zijn, absoluut. Laatste bal, Mattendiek. Nee! Hopsa! En dan ben we nou daar aan de officiële uitslag. En dat kan zelfs maar één van. Berend, kom van je troon af, jongen. Berend Schoutstra, uw belangrijkste, tevens jinnigste jurylid. Kom maar de uitslag. Het is spannend. Het was heel spannend. Totdat het laatste iets. En Cambuur is op derde plek geëindigd met 8 punten. Ai, dat is toch jammer. Maar wel op het podium. Wel verdiend applaus. Heel goed. Eervolle vermelding voor Cambuur. Heel mooi. Op nummer 2. Dat is Heerenveen geworden. Met 10 punten. Ja. Maar dan nou, jongens. En dan blijft er maar 1 over. Dat is de journalisten met 42 punten. De journalisten, ik zie er net doorheen. Natuurlijk, de journalisten. Heel mooi. Marielle, jou de beker. De beker voor de journalisten, jongens. Confetti. En dit weekend liep de allerlaatste aflevering van Beansport van dit seizoen. Ik zou zeggen, tak op seizoen. Dag. Ik vind het verschrikkelijk wat er hier gebeurd is. Jij weet hoe hoog je gevoetbald hebt, dus dan weet je dat beter dan dit wordt het niet meer. Nou, we zijn niet laatste. Nee? Nee, terecht, duidelijk. Ik had er vrede mee. Wacht even, ja, volgens mij wel, Wim. Volgens mij wel, ja, echt. Uw tactiek, nou ja, dat de vol voor gaan, hè? Ik ze wel hoor, jongen, maar van harte ging het niet. Beansport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.